de cijfers zijn best cynisch, hè, als het gaat over samengestelde gezinnen. 2/3 gaat stuk binnen 5 jaar. Gideon, als je samengestelde gezinnen adviseert over het omgaan met elkaar, het omgaan met de kinderen die uit verschillende gezinnen bij elkaar komen. Nou, er zijn in zo'n samengesteld gezin heel veel prikkels om op te reageren. En wat ik het allerbelangrijkste vind is dat je dan de rust bewaart, even achterover leunt en eerst kijkt of je wel echt ziet wat je ziet, voordat je reageert. Dan denk ik veel eerder aan agenda's, aan schema's, aan ouderschapsplannen. Waarom leg je het nou juist op die manier uit? Samengestelde gezinnen hebben als kenmerk dat er natuurlijk ook mensen zijn die je wat minder goed kent. Dus de kans om te snel een conclusie te trekken of te snel ergens op in te gaan is natuurlijk heel groot. Het is juist op dat moment belangrijk om de rust te bewaren, in ieder geval in je eigen hoofd. Wat zijn dan de do's en don'ts? Als je het over schema's hebt en planningen en zo, uiteindelijk hebben die als doel om rust te creëren. Dat is eigenlijk ook hetgene wat je moet bewaren, juist in de heksenketel die een samengesteld gezin kan zijn. De cijfers zijn best cynisch, hè, als het gaat over samengestelde gezinnen. 2/3 gaat stuk binnen 5 jaar. Ja, en dan heb je al die tijd gebouwd, geïnvesteerd. Ja. Dus ja. Dan zit je met een tweede keer met een ongelofelijke kater. Als je dat wil voorkomen? Het belangrijkste is dat je met elkaar erkent dat het tijd kost. Dus dat je niet de grote stappen wil maken. Dus dat je de rust erin houdt, dat je dus niet te snel wil. En je moet zoeken naar wanneer je bij elkaar komt. Bijvoorbeeld als er van twee kanten kinderen bij zijn. Wanneer ga je die kinderen voor het eerst bij elkaar brengen? En heel veel ouders zijn natuurlijk verliefd. En ze zijn natuurlijk heel blij met een nieuwe partner. Het kan ze niet snel genoeg gaan. En de kinderen zitten vaak in een hele andere fase. Wat dat oplevert is dat die kinderen ook heel erg in de positie gebracht worden dat ze bijna het gevoel krijgen dat ze ook moeten kiezen tussen alle fronten. Kinderen komen nog heel erg met loyaliteit in conflict. Zeker pubers, die zijn daar natuurlijk heel erg mee bezig. Aan wie ze een voorbeeld moeten nemen, wie hun voorbeelden zijn, waar ze op willen lijken of niet willen lijken juist. En als ouders daar dan met al hun verliefdheid zo doorheen fietsen, dan vergeet je wel eens de mensen naar wie ze ook loyaal zijn. De laatste tip die ik zelf heel belangrijk vind in samengestelde gezinnen, is dat er altijd tussen een stiefpartij en kinderen en de kinderen van de ander ook een band moet ontstaan. Daarvoor moet hun eigen ouder, waarmee je samen woont, dus jouw partner, die moet jou de ruimte daarvoor geven. Als een stiefkind heel erg naar doet, dan kan je als ouder daar wel op ingrijpen. En niet vanuit het feit dat mag je niet. Maar je kunt wel zeggen bijvoorbeeld, ik wil niet dat je mijn vrouw of man zo behandelt. Je hoeft diegene niet aardig te vinden, je hoeft er niet van te gaan houden, maar wel met respect behandelen. Met respect behandelen. Geloof jij dat er voor samengestelde gezinnen wel hoop is dat percentage van mislukte relaties lager zou kunnen zijn? Ik denk dat die lager zou kunnen zijn als de ouders zichzelf wat minder centraal zouden stellen in dat verhaal. Jij hebt ouders nu 2 keer op hun hart getrapt. Volgens mij ben je ongelooflijk aan de beurt. Als er vragen zijn, dan sturen we ze door. Dus, heb je vragen? Dan mail je ze naar opvoedvragen@marinavanderwal.nl en ik stuur ze door naar Gideon.